سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټیپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, in de dierentuin. in de dierentuin. ژوبڼ یا باغوشکې. Daar is de dierentuin. Daar is de dierentuin. هلته ژوبڼ دی. Daar zijn de giraffen. Daar zijn de giraffen. هلته زرافې دي. Waar zijn de beren? Waar zijn de beren? ایږي چیرته دي؟ Waar zijn de olifanten? Waar zijn de olifanten? فیلان چیرته دي؟ Waar zijn de slangen? Waar zijn de slangen? ماران چیرته دي؟ Waar zijn de leeuwen? Waar zijn de leeuwen? زمریان چیرته دي؟ Ik heb een fototoestel. Ik heb een fototoestel. د عکس اخیستلو یوه کمره لرم. Ik heb ook een videocamera. Ik heb ook een videocamera. زه یوه د ویډیو کمره هم لرم. Waar zijn de batterijen? Waar zijn de batterijen? بیټرۍ چیرته ده؟ Waar zijn de pinguïns? Waar zijn de pinguïns? پینګوین چیرته دي؟ Waar zijn de kangoeroes? Waar zijn de kangoeroes? کانګروګان چیرته دي؟ Waar zijn de neushoorns? Waar zijn de neushoorns? نوزهورن چیرته دي؟ Waar is het toilet? Waar is het toilet? تشناب چیرته دی؟ Daar is een café. Daar is een café. هلته یوه قهوهخانه ده. Daar is een restaurant. Daar is een restaurant. هلته یو رستورانت دی. Waar zijn de kamelen? Waar zijn de kamelen? اوښان چیرته دي؟ Waar zijn de gorilla's en de zebra's? Waar zijn de gorilla's en de zebra's? ګوریلا او زبرا چیرته دي؟ Waar zijn de tijgers en de krokodillen? Waar zijn de tijgers en de krokodillen? پړانګان او تمساګان چیرته دي؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. In de dierentuin. In de dierentuin. ژوبڼ یا باغوشکې. Daar is de dierentuin. Daar is de dierentuin. هلته ژوبڼ دی. Daar zijn de giraffen. Daar zijn de giraffen. هلته زرافې دي. Waar zijn de beren? Waar zijn de beren? ایږي چیرته دي؟ Waar zijn de olifanten? Waar zijn de olifanten? فیلان چیرته دي؟ Waar zijn de slangen? Waar zijn de slangen? ماران چیرته دي؟ Waar zijn de leeuwen? Waar zijn de leeuwen? زمریان چیرته دي؟ Ik heb een fototoestel. Ik heb een fototoestel. د عکس اخیستلو یوه کمره لرم. Ik heb ook een videocamera. Ik heb ook een videocamera. زه یوه د ویډیو کمره هم لرم. Waar zijn de batterijen? Waar zijn de batterijen? بیټرۍ چیرته ده؟ Waar zijn de pinguïns? Waar zijn de pinguïns? پینګوین چیرته دي؟ Waar zijn de kangoeroes? Waar zijn de kangoeroes? کانګروګان چیرته دي؟ Waar zijn de neushoorns? Waar zijn de neushoorns? نوزهورن چیرته دي؟ Waar is het toilet? Waar is het toilet? تشناب چیرته دی؟ Daar is een café. Daar is een café. هلته یوه قهوهخانه ده. Daar is een restaurant. Daar is een restaurant. هلته یو رستورانت دی. Waar zijn de kamelen? Waar zijn de kamelen? اوښان چیرته دي؟ Waar zijn de gorilla's en de zebra's? Waar zijn de gorilla's en de zebra's? ګوریلا او زبرا چیرته دي؟ Waar zijn de tijgers en de krokodillen? Waar zijn de tijgers en de krokodillen? پړانګان او تمساګان چیرته دي؟
دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.